Arend Jan Boy uit Wapserveen verbouwt mais en daar wordt van meegesnoept. Ik, ik was hier naast aan het werk en toen kwam ik hier. Ik, ik, ik schrok ervan. Dat uh, van de schade. Een hele hap uit het maïsveld. Een hele hap uit het maisveld. En dit is dan ene plek, maar je hebt ook nog overal verschillende plekken. Zo'n paar vierkante meter eruit. Dat, uh, ja, hier uh, word je niet vrolijk van. De dader, de das. Hij komt s'nachts en dan, uh, dan pakt hij een aan en die trekt hij naar beneden. En dan fredden uh, je de kolf half op. En zo kunnen we zien, zo maken we er een grote bende van. Dassen hebben inmiddels een halve hectare van de 13 van Boy aangevreten. Maar omdat de das beschermd is, mag je niets tegen het dier ondernemen. Uh, wat we wel kunnen doen, is uh, vooral met uh, boeren ook kijken van uh, hoe ga je er verder mee om. In ieder geval is het zo dat de schade van, uh, van uh, ja, de overlast die de das geeft uh, ook wordt vergoed. Dat klopt, maar het melden van schade blijkt een tijdrovende en omslachtige kwestie. Gisterenmiddag zijn we gisteren begonnen met invullen. Aan het eind van de middag hebben we het grasland en het maisland ingevuld. Volgens Oosterhuis melden boeren daarom niet graag schade aan hun gewas... en lijkt het alsof het wel meevalt met de overlast door dassen. De provincie wil wat aan die drempel doen. Op dit moment kijken we ook binnen provincies gezamenlijk, maar ook in de provincie Drenthe, naar een andere manier van aanvliegen, van aanmelden, maar ook van afhandelen. Daar zijn we steeds mee over in gesprek. En wat ons betreft moet dat een eenvoudigere manier zijn. Dat lost alleen nog niet het probleem van te veel dassen en hun overlast op. Ik zal ook de les te winnen uh, om te zeggen dat alle dassen weg moeten. Maar ja, dit, dit gaat u de hand lopen. En dan op een gegeven moment dan is het dusdanig nog u de hand lopen. Ja, dan moet je noodmaatregelen treffen. Mijn doel is gewoon ook uh, om uh, in kaart te brengen hoeveel dassen er zijn. En dan kun je ook zeggen: van jongens, we hebben op bepaalde plekken gewoon te veel.